Goeien, welkom bij het Scootjesjournaal. Hier live bij de Lemmer, midden op IJsselmar. Joert wat er weer de ene laatste wedstrijd zielt van de IFKS. En ik kan je wel verklappen, het is razendspannend onder de top van het klassement. Over de wedstrijd van de middag zullen we praten. Hier op de Battenvier. 3 gasten hebben we aan zijn tafel. De eerste is Klaas Cuperus, skipper van het Makkemer Scootje. We hebben Walter de Vries, een oud kampioen. Maar het gaat net goed met de goede verwachting. Ze degraderen naar de B-klasse. En hij vertelt hoe het komt. En Ilke Dijkstra, hij is dus analist. En hij vertelt de opmerkelijke zaken die hij van de middag tjinkam is op het wetter. Maar eerst gaan we even de Lemmer in. Want wat weten we alweer van de Lemmer? De Lemmer, plakje onder IJsselmar. Hier waar je de Flying Dutchman en de beer van de Lemmer. Verder is het dorp verneemd vanwege het Woudegemaal, de Lemster Aak van de koninklijke familie, het Lemster Mooie Score en van het goudgele stroom. Bij de havens zit de Vuurtour die het eerst skitteren in de film van Pieter Verhoef. Vrouwtje Oorzinga woon hier op een Lemmer, verlien hier maar de jonge Jasper met een enorme voorsprong. Voordat we aan het oer gaan naar het wedstrijdsverslag met het commentaar van Eelke Lok. Wil ik het met jou, Eelke, eerst nog even over die onvaring van Juster. Maar Jeroen de Vos en Michiel Kalsbeek. Want zo'n botsing, hoeveel impact heeft dat eigenlijk op de bemanning? Ja, dat is verschrikkelijk groot. In feite word je trouwens leven net hoor, hè. Maar ja, een van je bemanningleden en dan ik nog in het ziekenhuis. Maar ik voor degene die de oren onvaring had. Je viel je al je schuldig en ik weer boos. En ja, dit hakt er behoorlijk in. Ja, wij waren van de morgen eventjes bij de Eelkje 2 en vregen hoe het bij hem gaat, hoe het bij Jeroen gaat. Maar ik van, ja, en hoe nou verder? Ik moest zelf voetspotten, dus ik doe daar achter de roof in het gangboord, zeg maar, omdat ik zelf in een gevarenzone zit. Van achteren wij konden ze dat alles beter zien, maar wat mijn idee is dat Jeroen het rode voet treund heeft en vervolgens een dreun van de achterkant kregen het en staan naar voren zitten is maar zijn kop in de potdeksel. Ja, en daarmee heeft hij zijn fractuur uiteindelijk opgerond. Ja. Nou dacht ik dat Jeroen het enige slachtoffer was, maar er is nog een bemanningslid die dit ziekenhuis leidt. Ja, Jochem is letter uit de wedstrijd hellen. Die had waarschijnlijk een splinter van een bothou boven zijn eigen look. Inhoudelijk weet ik dat net precies, maar naar omstandigheden gaat dat al heel goed. Maar ze zijn nog ter observatie in het ziekenhuis in Heerenveen. Dus het is voor ons even nou wachten hoe zich dat wordt ontwikkeld. Nou ja, we hebben juist inhoudelijk daar natuurlijk even over gediscussieerd van hoe pakken we dat op. Wander van der Pol, die is ervaren skipper en wat dat dan niet, hebben we daar alle vertrouwen in. Dus hij zei van nou, we jouwen hem het vertrouwen van de hele bemanning. Zijn hart giet ik mooi, Epi van der Pol is een professioneel zieler geweest in de SKS-vloot, zat je hem wel weten. Dus wij hebben alle vertrouwen in de manier zoals we dat nou oppakken. Ja, de nieuwe skipper, of tenminste de skipper die dood dus zielen moest, dat is Wander van der Pol. Ken het eigenlijk zomaar, Ilke? Nou, alles is mogelijk in zijn wedstrijdweek, als je het maar onvregen. En als de commissie besluit dat het binnen de reglementen past, dan moet het bestuur, een wedstrijdcommissie, dispensatie aan hem. En hier is natuurlijk een goede reden voor. Ja, want in principe moet het net, het zit in de reglementen. Als er dan een nieuwe skipper komt, dan moet je eigenlijk beginnen in de zee. Dan moet je beginnen in de zee. Maar ik weet nog eens een keer dat mijn vrouw uitrekende wie onder de IFK's voor uw eerste voor uw dochter. En dat ik op voorhand op vregen hier van, nou, als ik net mooi. Als ik het net ken, want dat mag natuurlijk net, dan moet je er vervangen de skipper en dan gaat het op papier en dan is het akkoord. En hier is dus een hele goede reden voor. Oké, nou, mooi voor deze informatie. We hebben even een gelijk hoe had het hier op het wetter bij de Lemmer, het wedstrijdverslag van Eelke Lok. Dit is de eerste start van de middag in Lemmer van de IFK's. En er zit wat meer spanning in, want die start weer helemaal vals. Maar ik wil je even zeggen dat daar onderin, daar vonden we pas vrouwtje Oorzinga-Meijer, kampioenskandidaten nummer 1. Ze waren er helemaal net bij. En dat was er in de tweede start eigenlijk wennen. Die tweede start ging wel goed, dat ging dus terug. Dus moesten redden, eigenlijk zien om te redden wat er te redden voel. Achter iedereen los en dan beziek je naar voren te komen. Nou ja, dat zou een heel trellet worden. Dat wik ik hem nou al.
Nou ja, en toen dacht ik, daarbovenin, daar zitten de man die het goed doet, Tony Brundle en Jilles Banstra. Maar Jilles Banstra, ja, die moest weer waarom, want die blikte ik een valse start te hebben. En die moest dus weer waarom. Dat weer van Jilles wel sneu. Maar van Tony Brundle weer er dus de vrijheid om terug te gaan. En die vrijheid weer vrij groot. De KL met een Alshoorn hier in het midden een hele mooie start hadden ik. Maar Tony Brundle hier 4 wij de beste start. Nood Jilles Banstra er net meer weer. En dat betekent na het Gemaalta en dan op de Tonneta. En dan kon die man verder leven met deze wedstrijd. Nou, daar winnen ze al bij de tonnen. Geen enkel probleem. En eigenlijk zitten die man, ik al heel rustig op een dek. Zat te zien van, nou ja, waar zal u Sjoerd nog gaan? Ze hadden wel even om Sjoerd natuurlijk. Want ja, de man die het achter hun zit, die had het nota prima dingen in deze competitie met Rijn Alshoorn. En die staat nog tweede in het klassement. En die komt altijd dichter bij vrouwtje Oorzinga verzeld. Want hoe komt het met vrouwtje Oorzinga? Dat moeten wij eigenlijk alleen weten. Dat is wat belangrijk. Want iedereen zegt daarna. En ze zullen zelf wel wat zenuwachtiger van worden werden. En hier en daar wat meer kauwgom broekt. Maar ja, ze komt oer stuurboord op die Tonneta. En dan moet je achter iedereen los. Achter iedereen los. Je maakt je nergens in. En uiteindelijk vindt ze daar achter Jelle Talsma. Misschien nog krek van Arend Wisse de Boer. Vindt ze een plakje om te draaien. Want Arend Wisse had ik net alle ruimte meer. En dan draait ze daar achter Jelle Talsma. Ja, dat zit er dan in. Maar meer zit er van een midje ik net volle in. Hier komen ze over de tonnen. En dan show je in de vierde. Show je Tony Brundle en Marijn Alshoorn al varen. Mooi eind voor op vrouwtje Oorzinga. Die dan al weet dat ze er net komen. Nou, Tred leidt zeker heerschop. Had de protestvlag erin. De wie een akkefiets op de start bij de Raderhoek. En daar komt Makkem achterom. Klaas Cuperus doet het prima weer in deze wedstrijd. Met zijn koeltje. En de rest die komt er prachtig achter. Op wij naar de dik in de Lemmer. Met een aantal meesken staan te zien. Maar de meesten zitten op het strand vanzelf. Want daar wie het wat meer waar voor. Al wie het nog wel een aardig koeltje om te zien. Van de morgen weer er helemaal geen wien. Maar no voel het wat daar voor de skippers. En dan zie je, daar leidt 2 ton. En dan mag je al je in verkiezen. Maar iedereen keer die je bakboords tonnen verzeld. Op wij naar het gemaal en dan in inslag naar de tonnen. Alleen nog Sibo Siesling die het net. Nou, Tony Brundle die het wol. En die had de hele wedstrijd net oorsdien. En eigenlijk had alle skippers dat ik net oorsdien. Ian had wel eens wat bezocht binnen trots te gaan. Maar dat misleerde dan Hilendal. En Tony Brundle die bleef mooi voor oplezen. En Marijn Alshoorn kwam daar achteraan. Nou, maak hem die het ik heel goed in deze wedstrijd. En het Zwarte Wief, ja, dat moet ik eerlijk zeggen, dat mag ik even over hebben, want die had een debuut in de A-klasse. En die doen het meer dan voor treffers. Die het prachtig op dat 4e, 6e plakje. Geen enkel probleem, zielden mooi mee. Nu weet ik wel, er gebeurt ik net zo vol. Want deze man doet ik prima. Lucas Bouwmer zit ik altijd voorin. En dan zie je dat die man die in die klasse komen, best er goed meezielen kennen. Die skippen, die ben er ik vertrouwd in verzeld. En dat is wel heel belangrijk. Nou, heel mooi en heel rustig midje hier in de Allier. En dan mooi van het winstje weer naar de Lemmerta. En dan weer omheug naar het Gemaal en dan naar de Tonnen. En zo zie je dan wat achter de koron. Nou, Marijn Alshoorn, zou die nog wat met Tony Brundle kennen. Maar ja, daarachter show ze kennen Lieke Heug en ze kennen Lieke Hut. Dus dat betekent dat Tony Brundle gewoon voorbloedt. En ja, als je voorleest, had er altijd wat turbulentie achter. Daar had nog weer les van. Die maakt wat heuger. Nou, maar zo scoot het dan het veld nog volle meer uit elkaar. Dit scootje, de jonge Jasper. Maar de man die dus nou dadelijk begrootje zal, Siep Meijer, is 5 keer kampioen geweest. En zijn dochter zou weer voor de 6e keer met dit skip dwaan willen. We zullen zien morgen als dat nog wat wordt. Maar ze zien het nou echt in de achterrang. En de voorrijn weer van deze man. Die is ik 5 keer kampioen worden van de IFK's. En die zou heel graag voor de 6e keer kampioen worden. Maar hij heeft besteedig voorlopig zijn treddeplakje. En mij de oorwinning joert in de Lemmer. En die oorwinning die voelde er knap in. Voor de volledigheid nog even de uitslag. Ja, zat hier op een Lemmer even op de kaart. Op 1 dus Tony Brundle. Op 2 Marijn Alshoorn. 3 Sikke Heerskop. 4 Klaas Cuperus, mooi de 6 gebroeders. 5e plak Jaap Hofstee. En ik geef er even vlucht terug in. 11e Jelle Talsma. Gele Tadem op 12e plak. Walter de Vries, 14e. En op het 16e plak Robert de Jong, mooi de Frisia. Het algemeen klassement. Maar nog 1 wedstrijd te gaan. Het is dus razendspannend. Op 1. Vrouwtje Oorzinga Meijer met 13,8. Daar kreeg achter Marijn Alshoorn met 16 punten. En dan Tony Brundle met 16,8. Het gaat dus tussen deze treien. Daarachter komt nog Lucas Bouma. Ik wel knap 26,9. Maar hij doet het dus net meer mooi om het kampioenschap. 5e
Klaas Cuperus in het algemeen klassement. 30,9. En dan gaan we nog even naar de regerend kampioen. Jelle Talsma op het 10e plak. Zo'n 30 punten. Sikke Heerskop 44 punten. Krek Boppe de Reerde Streek. En dan Jeroen de Vos 14e. Walter de Vries 66 punten. Is degradeerd. Kunnen we nog wel zeggen. En Robert de Jong, ook voor hem is het doek val. Heren, welkom hier op de Batte 4. En ja, de conclusie eigenlijk naar het wedstrijdverslag is... De spanning zit er nog in. Daar zitten we een beetje oorheen vanmorgen. Maar de spanning is er nog. Ja, ik vond het reuze knap, Juster, de slag van die jonge Jasper. Ik denk van nou, het is over en uit. Maar ja, joh, had het wel zitten laten. Ja, waar gaat het mis voor haar? Ja, dit was een vrij eenzijdige wedstrijd. Op zich kon je niet daar wat ontwang qua baan. Maar ja, het zit hem in de start. En de eerste start wie al net al te best. Want toen kwam er wat doorheen. Maar de tweede, denk ik dat ze er wat meer invloed hadden op hun eigen start. Dat ze toch net scherp genoeg, net de deun genoeg op de linie. Ja, maar dan komen ze bij de eerste tonnen en we zien nou ook de beelden. Ze moet elke nieuwe vak inletten, hè? Ja, nee, maar dat krijg je dan. En op een gegeven moment, mij dan ik, die gelaten niet had zeggen van jongens, ja, dit is uw uittrek. En nou geen gekke dingen dan. Want dan is het sowieso gebeurd. En we hebben nog wel een paar plakken op, het hartstikke ding. Dus, ja. Maar Walter, ik bedoel, Doe in de race West, het is alweer Evelien, maar goed, voor het kampioenschap. Het is Evelien. Ja. Hoe zit je dan, schets even de situatie, hoe het dan omboord gaat bij vrouwtje Oorzing en Meijer. Ze moeten al die scootjes ze voorbij gaan laten en ze willen zo graag voorin. Ja, want ik denk dat het een beetje zenuwachtig, denk ik. En je bent alle kijken gespannen en je wil zo graag. En dan zit het even net bij mooi. Dan ben je krek even misschien wel een beetje te overgeconcentreerd bij de start. Is het botvlokdienst? Nou, dat weet ik net. Ik denk het wel. Ja, ik denk het wel. Hij werd absoluut net voor. Ik ben in ieder geval wel, ja. Ja, toch? Ja. Hij werd absoluut net vlak is Joert onboord dat we bij Tom Brundel bij de Lietse Lies. Laten we even hier naar de reactie van Tony Brundel. Ja, Ton, een mooie overwinning hier op een Lemmer. Ja, fantastisch. Super. Ja, gelukkig de tweede keer starten. De eerste keer zaten we fout. Maar veel meer trouwens. Maar het was een gelukje. Nou, en daarna was het een mooi startje, mooi weg. Ja, want de eerste start weer een algehele terugroep. Dan moet het al je weer op mij en zenuwachtig toestaan. Ja, je moet weer een mooi plekje zien te vinden. Hè? En ze hadden ook nog een vlag erin dat je dus daarna buitenom moet starten. Niet meer mag dippen en zo. Morgen de finale, zeg maar. Ja, je leest een aantal plakken achter, maar toch. Er is nog wat mogelijk morgen. Ja, ik heb de stand nog niet helemaal goed bekeken en nog niet berekend. Ik ga eerst hiervan genieten. Ja, dat zei hij wel. Hij bloot wat cool, maar ik geloof er niks van. Ik net. Nee, helemaal niks. Nee. Hij zit echt op het vinkentouw, hè? Nou ja, dat is natuurlijk de ideale uitgangspositie. Ik bedoel, en aan de andere kant is natuurlijk, het is een reuze knap natuurlijk. Als dat zo lang mooi doet. Ik weet nog hoe lang doet het al mooi, Walter? Ik dacht 34 hier, man. Ja, nou, ja. Walter nog langer dan met Tony, denk ik. Maar zo lang en zoveel kampioenschappen, zoveel omstandigheden. Dan weer, kampioenskoers in principe lezen. En natuurlijk een beetje haken en het rekken, een beetje onderduk achter. Maar dat trappen wij net in. Nou, ik weet het. Het is de goede tactiek, denk ik. Ja, misschien wel. Klaas, op basis is Tony hield. Wordt het aan toch vrouwtje Oorzing en Meijer? Of wordt het Marijn Olsthoorn? Ik denk dat Marijn Olsthoorn het wint. Toch? Ja. Waarom? Die jongens zielig goed en verstandig. Ik denk dat ze rustig blijven, man. Gaat hij er gewoon weer bij zitten. Ja, maar had ik nou vrouwtje weer, dan zou ik gewoon altijd bij de KL in de buurt blijven. Ja, dat, ja, toch? Dat zou kennen, ja. Kat in het bakkie. Nou, kijk ik als Jood, dan zat de KL-ding. Dat gewoon vrij zielig en die waren mooi te waren. Ja, maar wat jou dan denkt, mooi de trosslag. Toch de spanning, hoe gaat het vrouwtje bij de spanning op? Want zij het, laten we eerlijk wezen, wel de beste papieren. Ja, dat zeker. Ja, als ze gewoon goed start en de KL achter zich had, dan moet dat zeker goed komen. Ja, maar dan heeft ze van de mooie jongen, hè? Ja. Ze ziet op het voordek. Nou ja, wij hebben wat idee dat ze wel redelijk zenuwachtig weer. Ja, bij koers het overnemen. Ik denk dat ze weer heel rustig en ziet rustig de boel te besjen, ziet lekker linnig op het scootsie. Ja, wij hebben het idee dat ze wel zenuwachtig weer. Ik denk dat ik het zelf ik zo ik denk die positie zou zetten. Ja, nou dat is nog net het geval, maar we kunnen eerlijk wezen, het is net in de buurt, hè? Want het is vorig jaar in de buurt maken, net voor mij in de A. Ja, klopt. Maar het gaat geweldig, hè? Ik bedoel, Joert vierde, vijfde in het algemeen klassement. Ja, het gaat voorvarend. We houden in de winter maar op bemanning bij elkaar zitten. En we zijn, we bij de eerste 10 eindigen, dan moeten we heel blij wezen. Ja, want je moest een paar bemanningsleden vervangen? Ja, ik ben 4 mensen opgestapt.
net omdat ze het leuk vonden, maar al je druk Die maar kon horen net dingen. met- die kon net met de skipper. Nou, dat zou ik dan kennen. Nee, dat vond mij een hartstikke leuke ploeg. Ja. Maar er wint 4 meestal niet te druk maar horen dingen, dus dat houdt op. En dus is dit eigenlijk Boppe verwachting? Ja, 4 Nijmegen vond. We hebben een Grutzeil en Vak wat het helemaal voor, dus ik ben oerstap van Sielmaker. En we zetten het erop en eronder. Dat, ja, boven verwachting. Ja, In het voorseizoen vinden we nog wel eens wat wisselvallig om naar je tuur in te plak te zetten. Maar nou wat we zien, we doen leuk mee. Ja, een Hosanna-verhaal aan de linkerkant van de tafel. Walter, kampioen in 2000 en zo'n. Ja. En nog een keer tweede west in 2009. Ja. En daarna is het eigenlijk de teneur is het alleen maar minder gaan. Ja. Lees me dat nou eens uit. Ja, dat is dan niet makkelijk, hè? Ja? Ja, dat is ook ja. Maar er een nice koetsje komen. Nou ja, misschien wel naar een skipper, maar ik weet het niet. Nee, maar het is gewoon, het is altijd moeilijk, altijd goed geert, maar als het minder geert is dan volle moeilijker om er weer bij te krijgen. En het leidt om iets te denken. En, we kunnen er bij krijgen, we krijgen hem net aan de wien, van we graag willen. Maar de hele week al net? Nee, dat deed ik zo. Hier bij zak ik steeds een beetje meer voor en zit een zakje weer naar achter. Zoals Joert, want je vindt dat die is een hele rare stad? Nee, dat liep net zo raar, maar die wien ging wat meer, zeg maar, hij wordt nog wat rustiger. En dan hebben we eigenlijk wel moeite om de grote schip om een gang erin te houden. Ja, dan giet alles krijg, dan moet je achter de meeste langs, je hoort krijg voorlangs kennen en dan kan je net meer de slagen maken die je graag maken willen. Ja. Is dit een nachtmerrie? Nou, ja, het is wel een heel grote teleurstelling, ja. Maar iedereen zei, hè, al die discussies die door er gigantisch vol om er zo dicht mogelijk bij te zitten. En dan begint het best wel een redelijk alleen maar een hooi hield. Ja. Dus we hebben er wel vertrouwen in. Maar hoe is dan de sfeer bij je aan boord, bij de bemanningsleden? Ik bedoel, kun je de sfeer er nog wat in horen? Ja, zeker. Ja. Dat wel? Ja, dat moet gewoon. Je moet je tegen vakantie. Oké, dat is dan nog wat. Ja, dat is nog wat, tuurlijk. Iedereen die wil graag, is meer wel zo fanatiek dat je alles wat erin zit eruit haalt. Maar dat, het is nou net genoeg om in de te bloemen. Dat moet je realistisch zijn. Nee, want je bent degradeerd, je naar de B. En dus we zorgen een beetje elke wisseling van de wacht. Hè? Gewoon jonge skippers die echt wat naar voren te komen. En ja goed, dat is natuurlijk al lang mooi. Ja, literally, het hoort een keer op. Nee, maar van een van die nieuwe generaties is echt Marijn Olsthoorn. Want je hebt het al, hè? Misschien wel. Dat is de grote favoriet misschien wel. Hè? Hoe denk je hem erover? Ja, absoluut. Ik vind het een stiltje van de weekend. Uiterst geconcentreerd, scherp. Ja, leuk. Een mooi fris, jong team. Maar alleen nog maar SEAL-instructeurs op het schip. Ja. Het orderskip van Jenne Woord. Wat zo is het? Het mooie verhaal dat ze in de sluis van eerst aan de gangwijs binnen om een motor eruit te halen. En om echt tot de laatste centimeter alles ze hebben juist nog de motor eruit halen? Ja, we lopen vlakbij hun in de sluis en we hebben flexen. Dat was wat is dit? Dat waren die kinderen. Wij zullen alles aan doen om het vrouwtje zo moeilijk mogelijk mooi te kennen. Ja. En dat is slagen. Wij vinden trouwens juster even bij het skip van de Marijn Olsthoorn. Dit leven zien hoe het er doet ontdek hier. We zijn allemaal zeilinstructeur en we hadden ook een Frieslandweek waarin we met een scootje rondtrokken en nog steeds overigens door Friesland. En dat was met een zwaar huurscootje met een heel interieur erin en zo. En dan moet je toch zoveel mogelijk zonder gebruik maken van de motor overal zien te komen. We hebben eerst met iemand meegevaren een aantal keer. Volgens mij 1 of 2 seizoenen. En toen hebben we daarna dachten van, nou ja, dit is wel een hele gave sport. Dit moeten we misschien zelf gaan doen. En we denken hier wel goed in te kunnen worden. Dus toen zijn we op zoek gegaan naar een scootje. En dat hebben we echt gevonden in een loods in Lemmer. Die was van de gebroeders Kuipers en die lag daar inmiddels een paar jaar stof te happen in de loods. Ik zat ook bij Zeilschool het Vossel en ik was daar ook zeilinstructeur. En ik hoorde dat we met het scootje op pad gingen en ik vond dat zo gaaf. En toen ben ik gaan bellen, ja goh, mag ik mee? En toen was nee, want we willen geen meisje aan boord. We willen met de mannen zeilen. Toen hadden ze een mantekort. En zei ze, nou ja, kom toch maar meedoen in 1 keer. En toen mocht ik blijven eigenlijk. Inmiddels had ze een Frieske skipper aan de haakslijn, Wietse Bandstruit de B-klasse
en er is meer romantisch nijs. Heel goed, maar ik heb gehoord dat jij ook een Friese man aan de haak hebt geslagen. Ja, ik heb ook een Friese man aan de haak geslagen, ja. Ja, of hij meer mij hoor. Oh ja? Hoe heeft hij dat gedaan? Vorig jaar tijdens de IFKS. In Sloten en daarna in Lemmer. Ja, en zij ontsteden weer naar je IFKS-families. Oké, dan gaan we nog een keer. Eentjes bij elkaar, anders gaat hij fluiten. Kom op. 3. En draaien, 3-9. Ja. Olly is zielinstructeur West, maar dat zijn natuurlijk wel een hoop kapiteins op in skip. Dat is ook een van de grote uitdagingen geweest. En dat is denk ik nu, we hebben de tijd nodig gehad om daar een weg in te vinden. En dat is denk ik nu in jaar 4 dat we daar, en ik denk vorig jaar ook al grote stappen in hebben gemaakt. Dat we daar echt over uit zijn dat dat niet werkt. Om met z'n allen maar ergens iets van te vinden. Iedereen blijft veel meer in zijn rol en is gefocust op zijn taak. En ja, dat werkt het beste. Technisch gezien hebben we dit jaar eigenlijk niet zo heel veel veranderd, maar vorig jaar wel. En nu is het vooral op tactiek dat we winst moeten halen. Is het de linkerkant, is het de rechterkant? Waar zitten de windshifts? Wat doet de rest van de vloot? De kosten van dit hele project betalen ze van Grut Part zelfs en ze binnen haast het hele jaar met wanden. Ja, maar dat moet. Kijk, als je het laat versloffen, dan kost het je later 2 keer zoveel tijd. Zieler Pieter Jansen is blesseertrekker in een duel met de jonge Jasper. Ja, eergisteren te hard, te fanatiek aan boord en denk net een tandje erop, hard trekken aan de fokkerschoot. En dat de hele dag gedaan en aan het einde van de dag dan voelt het niet goed. En de volgende dag kon ik mijn bed niet meer uitkomen. De Emanuel vertrekt zonder Pieter naar de wedstrijd. En even voor de duidelijkheid, wie dus de wedstrijd van Juster en doe ze zonder Pieter als Olf de eindigen. Maar jongens, als we nou deze reportage zoggen, van het gaat er behoorlijk fanatiek ontdaan bij hun onboord. Is dat vergelijkbaar bij Jim? Ja, een beetje wel. Ja? Je bent extra fanatiek? Ja, we zijn zeker wel fanatiek. Wij van hem om bijvoorbeeld de motor ik nog uitsleutelen. Oh, toch ik nog, ja. Je heen dat jet, je heen die flex jet. Nee, net jet. Maar we hebben juist een probleem met de motor. En dat ben al van ik denk de 15e keer in 4 weer dit. Je hebt gewoon een waardeloze motor. Ja, we hebben een waardeloze motor gekocht, klopt. We zijn, dan richt het maar uit. Ja. Toen jij toevallig via van de Monica had de KL juist rekenen in, dat wisten we net van elkaar. Maar het heeft wel vertuigd niet, want je eindig knap op het 4e plak. Ja, misschien net wel. 5e plak, ja, wellicht. En bij Jim dan, Walter? Ja, echt fanatiek, ja? Ja, zeker. Ja, dan ben het mooi uitwonen. Vergelijk bij wat zij dus doen bij de KL. Ja, wij trainen ik elke woensdag die jongens. Probeer die startwedstrijdjes en zulke dingen, dat moet je allemaal mooi pakken. Ja, want het probleem wat zij schetsen is eigenlijk van ze zijn alle zielinstructeur. Dus ja, waar is nou eigenlijk de baas? Hè? Dat is eigenlijk hun probleem. De skipper is echt de baas. Ja. Heb je hem dat in het begin ook wel honger? Ja, minder. Minder? Ja. Maar gewoon, in het begin hier ik Sjoerd erbij. Maar Sjoerd is nou sinds 2 jaar mee ophouden om zijn leeftijd. En nu is Marco, die zit ik al jaren bij mij aan boord. En die doet nou het tactische gedeelte van het ziel. En dan moet ik gewoon wel duidelijke afspraken hoe mooi je. Verder tijd, en dat hebben we in februari direct wel dingen. Ja. Van die gaat dit en die doet dat en die zit op dat plak. En zo hebben we het plan nog leermaken van de hele voorbereiding, zeg maar. Ja. Wat we zielen willen van wedstrijden. Want Jim degradeert nou naar de B. Ja. En die kijkt zo dus misschien wel gescherend van misschien moet er wel een oren skipper op. Maar dat bloost toch wel? Ja, normaal gesproken wel. Ja. Als we er een revolte komen. Of ze moeten daar de roos zetten. opvolgers. Nou, mijn zoon die zoekt nog heel graag willen, maar die moet nog even watchen. Die moet nog wat zien. Dus, maar dit maar één is op die mensen. Maar dat zingen niet terug. Ja, dat zal minimaal. Minimaal. Hey, en Ilke, wat is nou echt de kracht? Want ja, Jim zegt van eigenlijk, het komt echt op de spanning. Gewoon kind, vrouwtje omgaan, maar die spanning. En als ze dat net kind, dan zit Tony op het vinkertouw. Maar pas vooral op voor de KL van Marijn Oshoort. De KL komt vrij onbevangen. Nee, natuurlijk zie je niet voor seizoen op het Sjen litten, maar ze komen toch als team nog vrij onbevangen in die wedstrijden. Dus alles wat ze nou al hebben, dat is al winst. Dus voor hun, ja, natuurlijk, het is een bekroning natuurlijk als ze kampioen worden. Maar die druk is iets minder. En bij Tony denk ik. Die had het al 6 of 5 keer mooi maken. Nou, en al genoeg 12 plakken en alles. Maar voor Tony is het echt wel druk, want hij wil zo graag die 6e. Want dan is hij. Maar nou takkelijk met Siep Meijer. Hij wil natuurlijk als enige 6 oefeningen in de IFK's. Ja, absoluut. Maar dat kan hij wel al je wat relativeren en om die oren kampioenschappen ophangen. Maar voor vrouwtje denk ik, ja, Vlietnier ziet ze er al zo verschrikkelijk dichtbij.
En dan voor de eerste keer toch de kampioen. En houdt ik eens een keer even naar de of tenminste net meer over, maar eens een keer een kampioen. Ik denk dat dat de druk heen geleidt. Ja, vrouwtje slept vannacht net. Denk ik dat? Nee. Ik weet wat het is. Je zit alleen maar te staren naar het plafond. Ja, we hopen het wel natuurlijk. Hè? Ja, natuurlijk. Maar ik denk als ik het zo inschat, is dat wel de grutte. Maar verrast het eigenlijk eigenlijk wat de KL nou zit? Nee, wij zijn van tevoren wel... de grootste kans hebben is binnen de jonge Jasper en de KL. Ja? Ja. Die was ik toch, dan Jelle Tals, maar Arend Wisse de Boer, die er direct wel bij. Maar die er zeker bij verwachten. Maar die stellen eigenlijk wel wat teloor. Ja, maar in het voorseizoen rond de KL en de jonge Jasper is sowieso wel een keer uit. Dus die moet er zeker om strijden. Ja. En daar win wel verwacht dat Jelle Talsma en Arend Wisse ik zeker dat die erbij zou zitten. Ja, nou, het wordt in elk geval razendspannend. Wordt het ongeveer vergelijkbaar als Joert eigenlijk, de wedstrijd? Wat denk je? Wat denk je, Walter? Nou, ik denk het wel, maar de win die zal wat meer draaien naar de oosten. Dus dat wordt dan moeilijker. Om zeg maar in de leiden van Lemmer om een goede slagen te pakken. En de concentratie vijf te hand tot de laatste meter, zeg maar. Dat wordt, ja, maar dat zou dus zo, hè? Ja. Ook, want als de wien echt hier uit het oosten komt, nou, dan heb je echt een probleem. Als hij, nog hebben we het mooi Noord-Noordoost, maar als hij nog wat oostelijker komt, dan is het dan kun je over de verschillende boeg op dezelfde ton onvaren soms. Dus dan wordt het echt een verschrikkelijk spannende wedstrijd. Voor het publiek prachtig. Nou, ik ben echt heel benieuwd. Ja. Ik kan hartstikke het sliepen, jongens. Ja. Hoe is dat dan mogelijk? Hey, we joggen eventjes, morgen pas de Grutte A. Eerst joggen we nog eventjes bij de B. Je verwacht het misschien net, begin augustus, maar in de B-klasse bij de IFKS is een echt Sinterklaaskoetsje. En ze komen van Bornburgen. Sint heet jou, hè? Ja. Die naam heb ik net zo vaak jet. Ja, al dik in Sanriero, hè. En ik ben Piet. Dus Sint en Piet ben wij hier aan boord. Een mooi duo. Een mooi duo, ja. Je bent de oudste skipper van de IFKS. Dat heb ik begrepen. Want je doet een heel soort sport, maar net alleen naar de zielerij. Wat voor sporten doe je nog meer? Ik heb jou jongen in de week ook voetbal trainen. En daarnaast dan, niet vooral dus het rijden. Ik ga dus in de marathons aan het zitten, dus ik een landelijke in de Boerland daar. Dus je bent topfit? Ik ben nog steeds topfit, ja. Je had de beren van een politiehoen? Nou, zo mag het wel best zijn, ja. Ja. We hadden oudste skipper, ja. Tot Safir weten, maar dat ja, volgens mij wel, ja. Je hebt het Zwitserse scootje? Het Zwitserse scootje. Je hebben 1 vrouw aan boord? 1 vrouw en de dikste bemanning. Dus, en dan komen we in de middenmoot mei. Wat wordt nog meer? Waar is nou de sfeermakker hier aan boord? Waar hoort de sfeer er wat in? Ja, dat mag me omdraaien, maar dat is de dame die dus hier zit. Nou, dan ben ik heel benieuwd, Dina. Wat doet ze nou al hier? Dat is Gjalt nooit, want juist hier een bemanningslid die Gjalt nooit. Wie doet het nou? Gjalt. Wie is dat? Dat is de scootjeverslag, jou, hoor. Oh, sorry. Ja, gewoon, het is gewoon gezellig met die man. Dat is, af en toe een geintje. Ja. Goeie mop af en toe. Nee, ja. Dan krijg ik van de skipper. Er is hier een sfeermakker en dat is eigenlijk Dina. Ja. En dat is maar één vrouw. Dat is maar één vrouw, ja. Dus kan al die man. Ja, maar je... Je dat er een beetje fatsoenlijk ontdaan? Om de beurt, hè? Om de beurt wat? Nou, sfeermeisje. Zo doen we dat. Keurig. Ja. Zeg je dat in Bornburgen? Zeg je dat in Bornburgen, ja. Ja, lieve gemeenschap, dus ja, je moet op je beurt watchen. Keurig. Weet je wat de binnenkant de kleur is van een pil Viagra? Ik heb geen flauw idee. Je gebruikt dat nog steeds heden. Nou, en daar is wellicht wat minder spanning onboord als bij vrouwtje Oorzinga-Meijer. Jongens, we hebben geen quiz. Maar we hebben nog wel even de duiwinnaar van Juster. De winnaar van Juster is Haaien Veenstra. En die gaat nou ook in de pet. En Klaas, dan gaat het erom aan van waar mooi dan bij Eelke in de wedstrijdboord. Morgen, tijdens die oegriestelijk spannende finale daar hier op Lemmer. Nou jongen, de duiwinnaar zit erin. Ondij de eer. Het is een soort van Spaanse loting. Warme balletjes. Nou, maak je het maar bekend. Haaien Veenstra. Nou. Haaien Veenstra. Nou, Haaien, had je dit jaren, had je dit joggen. Jou zit de morgen dus naast Eelkelok in het wedstrijdboordje. In het wedstrijdveld. En dan kun je zien van waar het hier de winnaar wordt van de IFKS. Jongens, en het wordt dus echt tiergespannen. Je kunt er eigenlijk geen hield op zetten. Nee. Denk ik nou. Dat wordt, waarschijnlijk wie de beste start heeft. Wie is bij de eerste, als bij de bovenboy is die.
ja. Ja, en wat wordt dan Jim tactiek, morgen? Dus tactiek, die dreigen naar om vechten en wij zijn dat we de beste start krijgen, wij zijn eerst boven binnen. Ja, misschien, want je hebt wel een die-oefening helemaal te pakken. Ja, zeker. En dan ja, misschien nog een extra tweede oefening erbij. Nog een die bij de eerste rij is zo fantastisch geweest natuurlijk. Ja, en hoe zit het van morgen? Wat is de tactiek voor Jim? De tactiek is om morgen gewoon te knallen en te laten dat we op waardige manier uit de A-klasse gaan. Dus ja, wat je zal zien dat we het zo duur mogelijk vergeven. Ja. Dat kan ik me vaststellen. Ja. En nog één moment wil ik even waarom, Helly, want het wie natuurlijk Joert bij die wedstrijd, het wie echt heel, Tony ziet heel vier van voren en de rest, het wie wel heel uitgestrekt veld eigenlijk. Hè? Ja. En op een gegeven moment dan zie ik de KL en Tony, die zielen dan alweer naar die volgende, maar dan moet vrouwtje er nog helemaal in. Ja. En dan hebben ze natuurlijk even een eegcontact. Kan ik me zelf vaststellen? Ik weet net waarom. Nee, maar hoe zou dat gaan? Hoe zou dat dan gaan? Nou, het tegencontact dat zie je wat mooi vallen, maar nee, wat bedoelt, hoe gaat het? Nou ja, dan kan ik me vaststellen van, oh jee, dat dan krijgt de concurrentie, dat die het zo goed doorgaan dan. Ja, maar ik denk dat is vrij snel, en dat vond ik dat zo goed deden. Ze van, ja jongens, we gaan niks forceren. Alles wat we nou forceren, dat brengt dus alleen nog maar meer op. Dus dan hebben we wel rustig die wedstrijd gewoon uitzield en incasseert. Ja, en wat is nou die advies dan van vrouwtje van morgen? Nou, ik denk dat vrouwtje gewoon het al de grootste spanning aan had. Misschien is het ook wel een helende werking. Ik zeg van nou, we hadden van u afvallen laten. Druk zullen nog wel wezen, maar ik zet mijn kaarten nog wel op vrouwtje morgen. Vol? Ja. Een verrassende wending toch nog? Nou, wellicht. Jongens, we zoeken eventjes naar de laatste wedstrijd op Lemmer. De waarkaart, 21 graden wordt het. Het wordt Wiencraft treien, dus uit het noorden. En die heeft niet kijkt al zijn, Ilke, hoe lastig dat dan soms hier is. Ja, die skiftingen van die wind komt door het land. En dan achter die gebouwen, nou, dat kan gewoon soms 60 graden. Het laatste stukje naar die boei kan die draaien. Dus dan denk je van, nou, ik ziel me makkelijk en in één keer bof. Oké, nou, ik ben echt heel benijd, jongens. Tiege, dank voor je komst. Doos is de KL. Walter, doos is de KL. En doos is het vrouwtje. Ik ben heel benijd. We zoeken het morgen in de laatste aflevering van het Scootjesjournaal van de IFKS. Tot morgen. Dag.